Een jaar na de nieuwjaarsrel in Arnhem-Muiden weten sommige jongeren nog steeds niet welke straf ze krijgen. Bij minderjarigen is het uitgangspunt dat je binnen een maand of 6 toch wel een straf moet kunnen verwachten. Althans weet waar je aan toe bent. Dus ja, dat duurt echt wel te lang. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Familie Tim wil verdachte moord weg uit Middelburg. En 2022 was het jaar van de stikstof en kernenergie. Goedenavond. 4 Zeeuwse jongeren die verdacht worden van de rellen tijdens de afgelopen jaarwisseling in Arnhem-Muiden moeten nog altijd voor de rechter verschijnen. En dat terwijl de volgende jaarwisseling alweer voor de deur staat. Het OM zegt dat het niet sneller kan, maar de advocaat die enkele jongeren bijstaat is daar niet over te spreken. Oudjaarsnacht verliep vorig jaar onrustig in Arnhem-Muiden. Autobanden en pallets werden in brand gestoken en meerdere mensen bekogelden hulpdiensten met zwaar vuurwerk. Uiteindelijk werd de ME ingezet om de groep uiteen te drijven. Politie en OM trokken vervolgens alle registers open om de relschoppers voor de rechter te kunnen krijgen. Dat leidde ertoe dat 4 verdachten zich moeten verantwoorden voor het aansteken of gooien van zwaar vuurwerk naar hulpdiensten. Dat de rechtszaken pas na meer dan een jaar zullen plaatsvinden, vindt de advocaat die 2 van de 4 verdachten vertegenwoordigt kwalijk. Ik vind dat een hele slechte zaak, zeker als het om een minderjarige gaat. Bij minderjarigen is het uitgangspunt dat je binnen een maand of 6 toch wel een straf moet kunnen verwachten. Althans weet waar je aan toe bent. Dus ja, dat duurt echt wel te lang. Het Openbaar Ministerie laat weten het ook spijtig te vinden dat het zo lang duurt. Helaas is het niet gelukt om deze zaken voor de komende jaarwisseling op zitting te krijgen door meerdere omstandigheden. Het politieonderzoek vergde veel capaciteit en tijd. Beelden bekijken, betrokkenen herkennen aan de hand van signalementen, etc. De onderzoeksresultaten zijn vervolgens doorgestuurd naar de officier van justitie en die moet op zijn beurt alles analyseren, een beslissing maken over al dan niet vervolgen en een dossier opmaken. Pas daarna kan een zittingsdatum worden aangevraagd. Naast de 4 jonge mannen die strafrechtelijk vervolgd worden, kregen zo'n 50 jongeren een boete van €400 voor het negeren van een noodbevel en een samenscholingsverbod. Maar ook bij het uitdelen van sommige van die boetes zijn volgens Wouters kanttekeningen te plaatsen. Hij staat zo'n 6 jongeren bij die hun boete aanvechten. In de meeste gevallen waren zij niet in het gebied waar het samenscholingsverbod van toepassing was. De ene die was op 200 meter ongeveer van het gebied af. Een ander stond bij de rotonde wat buiten het gebied valt. En nog een andere minderjarige die stond buiten het gebied en die is eigenlijk door de ME in het gebied gestuurd. Omdat hij die kant alleen maar op kon. En dat is ook aan te tonen. Al met al kan er voorlopig nog geen punt gezet worden achter de jaarwisseling 2021-22, terwijl de komende jaarwisseling al voor de deur staat. Overigens verwacht Wouters dit jaar weinig problemen. Ik denk dat het op zich een rustige jaarwisseling is, omdat het natuurlijk de zaterdag op de zondag is. Dus de zondagsrust die zal in ieder geval denk ik brengen dat het rustiger zal zijn dan normaal. Brommerhelmen vliegen als warme broodjes over de toonbank, omdat er vanaf zondag een helmplicht geldt voor snorscooters. In Goes zijn ze nauwelijks aan te slepen. Ja, ik vind het niet zo leuk dat het moet. Je zit er toch al echt aan vast en in de zomer is het denk ik best wel warm ook. Als het verplicht is, dan doen we het maar toch. Hebben jullie genoeg helmen in voorraad? Helmen zat. Voorlopig kan ik echt nog wel eventjes vooruit. En eigenlijk in alle types hebben we nog genoeg staan. Wat vindt u van de helmplicht? Ja, in principe wel goed. Alleen voor de elektrische fietsen denk ik dat ze ook eens moeten kijken. Want als ik op een snorscootertje rijd en ik rij 25, dan komen ze hier nog wel eens voorbij op de fietsje. Ja, moet je elektrisch fietsen moet dan ook zowat een helm op. Dus, Maar geen helm betekent een boete. Ja, dus het moet wel. Ik heb geen keus. En de boete voor het niet dragen van een helm is €100. Rijkswaterstaat gaat slimme camera's gebruiken om mensen te spotten die nog snel onder de slagboom door willen bij bruggen en sluizen. Dat moet ongelukken voorkomen. Bovendien schrikken brugwachters elke keer als iemand nog snel onder de slagboom doorgaat. De nieuwe camera's moeten brugwachters vooral meer rust geven. Nu sneuvelt er bijna wekelijks wel een slagboom in Nederland doordat het rode licht wordt genegeerd. Wie van feeriek versierde trekkers houdt, kan deze dagen zijn hart ophalen. Want bijna elke avond is het wel raak met verlichte trekkers. Zoals gisteravond op Walcheren. De inschrijvingen waren natuurlijk overweldigend. Maar in 7 minuten hadden we er 250 te veel. Dus ja,
Dat is eigenlijk wel een luxe probleem, maar eigenlijk wat zonde, want we moesten er veel teleurstellen. In totaal deden er zo'n 80 trekkers mee aan de tocht. En de trekkertocht de pret is nog niet voorbij. Vanavond is er nog een tour op Schouwen-Duiveland en volgende week nog een in Midden-Zeeuws-Vlaanderen. De familie van Tim van der Steen wil dat de 17-jarige jongen die vastzit voor de moord op Tim wordt overgeplaatst naar een andere gevangenis. De jongen zit nu vast in Torentijd in Middelburg op 500 meter afstand van het ouderlijk huis en de plek waar Tim werd neergestoken. In de eerste instantie dacht ik echt van, hoe kan dit? Er zijn zoveel gevangenissen in Nederland en dan kiezen ze ervoor om hem hier te plaatsen. Vervolgens heel veel boosheid, frustratie en woede. En toen gingen we over op, wat kunnen we hiermee doen? Direct heeft Bennebroek aan de bel getrokken bij de directie van Torentijd en burgemeester Bergman. Maar beide konden niets betekenen. Vandaar dat ze ook een verzoek van overplaatsing bij minister Frank Weerwind voor rechtsbescherming heeft ingediend. Wij hopen dat dit bericht bij hem terecht is gekomen. En dat hij hier een verstandige keuze in gaat maken. En dat mag en kan niet. Dit is ziekmakend. Wij zullen door blijven strijden totdat hij hier weg is. En het ministerie van Justitie laat in een reactie weten dat veroordeelden standaard zo dicht mogelijk bij hun woonplaats vastzitten, zodat bezoek makkelijker kan langskomen. En daarna sluit het ministerie uit dat de nabestaanden van Tim de 17-jarige jongen tegen kunnen komen, omdat hij vastzit. Het jaar zit er bijna op. De scholen hebben vakantie en dat geldt ook voor het politieke leven in Zeeland. Een aantal grote thema's zoals kernenergie en stikstof hebben dit politieke jaar een grote rol gespeeld. Politiek verslaggevers Ariana Lafort en Heiko Strietman blikken terug op het afgelopen jaar. Heiko, weet je nog wel, van de zomer stonden we hier ook, hè? Toen waren we nog in afwachting van de brief van het kabinet over nieuwe kerncentrales. Een van de belangrijkste, zo niet de belangrijkste politieke gebeurtenis van het afgelopen jaar. Ja, toen stonden we hier nog met korte mouwen, maar ja, nu regen en koud. Over koud gesproken, als er uiteindelijk 2 nieuwe kerncentrales bijkomen, hebben we voldoende energie om een elektrisch kacheltje aan te zwengelen. Borselen is gekozen als voorkeurslocatie, dat stond in die brief. Maar ja, in die brief stond ook dat Rotterdam nog een gegadigde is. Ze gaan hier nu onderzoeken of hier 2 nieuwe kerncentrales kunnen komen. In 2024 dan de definitieve beslissing, dus eigenlijk weten we nu nog niks. Nee, maar alles wijst er wel op dat Borselen echt de voorkeur geniet. Overigens was er nog een belangrijk onderwerp dit jaar, namelijk de stikstof. Ja, want ook daar zaten we deze zomer nog te wachten, hè, wat er uit die bemiddelingspoging zou komen van Johan Remkes. Ja, want zijn eindrapport moest de boze boeren in toom houden. Een van die boze boeren was Marja Kwekkenboom uit Middelburg. De vraag is natuurlijk, ben je nog steeds boos? Ja, boos. Verdrietig. Het is natuurlijk, ja, je kunt niet iedere dag boos blijven, maar uiteindelijk is er gewoon nog niks gebeurd. En ja, daar wachten we dan maar op. En of de provincie nu iets moet, of de landelijke overheid, ja, wij weten het ook niet. Toch gloorde er net na de zomer een sprankje hoop bij Kwekkenboom toen bemiddelaar Johan Remkes met zijn eindrapport kwam. Waar wij heel blij mee zijn, is dat hij duidelijk benoemde van er is gewoon een kloof tussen stad en platteland. En dat ervaren we eigenlijk gewoon iedere dag. En niet alleen stad en platteland, maar volgens mij ook politiek en praktijk. En ja, dat is heel duidelijk benoemd. Remkes heeft ook heel duidelijk de Zwarte Piet eigenlijk bij de politiek neergelegd. Jullie hebben het gewoon niet goed gedaan. Je hebt niet naar de sector geluisterd. Ga het eens doen. Maar ja, het gebeurt nog niet. En hoe kijken jullie dan naar het nieuwe jaar? Nou ja, bij de pakken neerzitten helpt niet. Dus we gaan gewoon door. En we gaan ervan uit dat de toekomst is voor boeren. Maar dat zal niet voor iedereen zijn. En ja, als je net echt tegen een natuurgebied aanzit, is het natuurlijk echt heel sneu en lastig en ingewikkeld. Nou ja, Heiko, dan is natuurlijk ook nu de vraag, wat gaat het worden voor 2023? In ieder geval in maart de Provinciale Statenverkiezingen. En de Westerschelde-tunnel komt weer voorbij, want er zijn 2 onderzoeken gedaan. Hoe druk gaat het worden met het verkeer door Zeeland als de tunnel tolvrij wordt gemaakt? En wat betekent dat voor het milieu? Ja, wat rest ons eigenlijk om iedereen natuurlijk dan toch gewoon een heel gelukkig en gezond en vooral besluitvaardig nieuwjaar te wensen. Het startte nog droog, maar het was vanaf het begin wel al zwaar bewolkt en later werd het dan ook regenachtig en winderig met aan zee een stormachtige wind. Morgen wordt het niet veel beter met veel regen, wind, maar wel maximaal 15 graden. En de jaarwisseling verloopt iets droger, maar die regenkans die blijft.
En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.